Vandaag gaan ze elkaar in die zwembad instellen en Semana Lila krijgt verkeerd, dan gaan zij in die zwembad insteld worden. Oké, kom. Oké. Papa blij en papa pink. Ze heeft het verkeerd gekregen. Klas, ken ik het? Ja, nee. Wat mag ik van koers? Nee, dat is verkeerd. Oké, Lila. Wat is mijn van pas op je met meer, ja? Jij gaat van koers als KFC. Noodles! Dit is noodles! Nou wat? Het is weer verrakken. Dit is? Wat is het? Nou, je gaat voor mij lachen. Oké, wat? Oh, oké. Papa, pizza. Oké.